Vandaag zijn de wandelaars van de 5 eilanden wandeltocht op Ameland. En ja, daar zijn ze net met een kar naar Holm gebracht. En ze lopen nu terug naar de haven in Nes. Hoeveel kilometer is de tocht, correct? Nou, we hebben een lange route en een iets minder lange route. De iets minder lange is 22 en de lange die voegt nog een paar kilometers naartoe. In 2010 zijn we begonnen. En toen zijn we begonnen met een strandeditie. Als vervolg op de strand 5- en 6-daagse. Dus puur van punt naar punt. Nou, toen waren er mensen die zeiden van ja, leuk, maar ik wil er wel meer zien op de eilanden. Dus toen zijn we ook de wandeleditie, waarmee we door de dorpjes en over de duinen en meer van dat soort dingen zijn gaan zien. Het gaat goed, het is lekker warm. En nou, past er lekker in, denk ik. Nog geen last van de skonken? Klein beetje. Ik heb voor het eerst in mijn leven een blaar, dus dat is een hele nieuwe ervaring. Maar toch, door de pienen heen en gewoon terugrennen? Ja, ik heb er nu niet zo last van. Daar loop je wel een beetje doorheen. En wat denk je is het mooiste waardeiland dat je ontnoot als Sjoen hebben? Ik vond Vlieland het leukst, omdat hij de meeste afwisseling had en het liep mooi op en neer. Dus dat was heel leuk, ja. En ja, die verraste mij het meest eigenlijk. Ja, ja, gaat helemaal goed. Leuk en afwisselend weer, dus perfect. Het is niet te warm, hè? Een beetje lekker windje inderdaad. Dus ja, wat dat betreft, beter kon je niet treffen deze week met het weer. Ja hoor. Hij hier. Is het wat gezellig? Ja, we hebben een hartstikke leuke club op de boot. Dus veel lol met elkaar. Eigenlijk heb je daar 1-2 dagen dat gevoel van jongens, we kennen elkaar al weken, maanden. Dus ja, dat gaat heel snel. Toch een beetje een soort gelijkgestemde. Sowieso hele leuke contacten. Dus dat, ja, dat is de 2 waarmee we nu lopen. Dat, met z'n vieren dan. Dat mooie club bij elkaar. Dus ja. Heel gezellig.